Beleiden in Albanië. Dat is het thema voor deze lezing. En het dagthema is Christus naam beleiden. Als je die twee aan elkaar verbindt, gaat het nu dus over het beleiden van Christus naam in Albanië. Het gaat niet zomaar over het beleiden van een geloof. Of over het beleiden van God. Want dat zijn dingen die in Albanië nog wel redelijk vanzelfsprekend zijn. Voor veel mensen. Maar het beleiden van de naam van Christus, dat is zeker niet vanzelfsprekend. Dat geeft moeite en strijd en vreugde. Daarover wil ik jullie iets vertellen. Hoe gaat dat in de praktijk? Ik ben erover in gesprek gegaan met een aantal van onze leden en bezoekers die betrokken zijn met de zendingspost in Tepelen. Het is dus niet mijn verhaal, het zijn hun verhalen. Wat betekent het beleiden van de naam van Christus voor hen in de praktijk? En dan hebben we hier, achter mij op het scherm, de eerste dia. Vier jonge meiden, die vrijwel altijd naar onze bijeenkomsten komen. Angela, Kleda, Markella en Ola. Ze komen naar de dienst op zondag, komen op woensdagmiddag naar de catechisatie. En later op de middag zijn ze dan ook nog op ons gebedsuur. Ook bij andere activiteiten zijn ze betrokken. Kleda, de tweede, komt altijd samen met haar broer Jalal naar de kerk. Hun moeder komt de laatste tijd ook regelmatig. En vader een hoogst enkele keer. Het is een arm gezin. Kleda is de enige in haar klas die christen is. Al de andere leerlingen zijn moslim. Of Bektashi, dat is een stroming in of naast de moslims. En dat is soms best moeilijk voor Kleda. Ze valt op en ze wordt soms uitgescholden. Ze wil graag over de kerk en over de Heer Jezus vertellen. Soms vragen de andere leerlingen, die vragen dat ook aan haar. Wat doe je eigenlijk in de kerk? En dan legt ze uit dat er uit de Bijbel verteld wordt. En dat er ook gezellige activiteiten zijn. Een tijdje terug nodigde ze een vriendinnetje uit om mee te gaan. En dan beloven kinderen wel dat ze zullen komen. Maar ze komen toch niet. Er komen dan allerlei excuses. Maar vaak is het gewoon zo, zegt ze, dat ze niet mogen van hun ouders. Ola, helemaal rechts, beaamt dat het soms best moeilijk is op school. Ze zegt, vrienden doen dan lelijk tegen je omdat je naar de kerk gaat. Ze schelden, doen soms vuile praat. En ze probeert dan uit te leggen dat het belangrijk is dat je naar de kerk gaat. Dat je de Heer Jezus nodig hebt. Maar, zegt ze, ze geloven het gewoon niet. Angela, helemaal links, komt nog niet zo heel lang in de kerk. Haar familie is ook moslim, Bektashi. Maar ze zit samen met Markella in één klas. En ze zag dat Markella iets heeft wat zij niet heeft. En ze komt nu trouw naar de kerk en de bijeenkomsten. Ze merkt dat haar leven veranderd is. Zondige dingen die ze vroeger heel gewoon vond om te doen, liegen bijvoorbeeld, doet ze niet meer, wil ze niet meer. Ze gelooft dat het evangelie waar is. En dat wil ze dan graag uitdragen op school en thuis. En op school, zegt ze, is dat heel moeilijk. Als je zegt
dat je in God gelooft, is dat prima. Dat is algemeen geaccepteerd. Er is een God voor ons allen. Maar als je over de Heere Jezus spreekt, wordt het heel moeilijk. Ze zegt, klasgenoten willen de waarheid niet horen. Ze willen niet horen over de weg, over de enige weg. Want, zegt ze, ze hebben hun oude, zondige leven lief. Het is echt waar, zegt ze, ik zie het, dat ze de duisternis liever hebben dan het licht. Gesprekken hierover lopen dan ook vaak op niets uit. Er is weerstand en verharding. Daarom kiest ze nu vaak een andere manier om haar klasgenoten te benaderen. Ze laat in haar houding en gedrag zien dat ze christen is. En ze staat open om vragen te beantwoorden. Juist, zegt ze, als wij een andere geest gekregen hebben, gaat onze omgeving ons als merkwaardig zien. En bij haar thuis is het eigenlijk hetzelfde. Over God spreken is prima. Over Jezus als de enige weg spreken is een probleem. Dat wij van de weg naar God zijn afgeweken, wordt niet geaccepteerd. En dan even tussendoor, wat zie je hier duidelijk? Wat we ook in Nederland natuurlijk zien. Dat het werk van Gods geest zo nodig is om harten te overtuigen en om te buigen. Anders zal er niemand komen. En ondanks alle weerstand die ze ervaart, mag Angela van haar ouders wel naar de kerk komen. Dat ziet zij, en dat zien wij ook, echt als een gebedsverhoring. Ze blijft standvastig en trouw. Bid voor haar. Markella beaamt het verhaal van Angela. Zij zelf komt al jaren in de kerk, is het met die grijze trui. Met haar vader en haar broer komt ze in de kerk. Ze is met haar broer als kind gedoopt. Maar niet iedereen uit haar familie komt naar de kerk. Want dat werkt zo in Albanië, we hoorden het net ook al. Een bepaalde familie is of moslim, of christen, of iets anders. En dan ben jij dus ook moslim of christen. En dan behoor je niet te veranderen. Want verandering van geloof betekent ook afstand nemen van je familie. En dat doet pijn. Want je familie is belangrijk. Er zijn niet alleen liefdesbanden in je familie, maar je familie zorgt ook financieel voor je als je problemen hebt. En als dan deze scheiding dwars door je familie loopt, is dat heel moeilijk. Ook hier is inderdaad gebed nodig, zoals net ook gezegd. En dan sluiten de meiden af met een hele mooie afspraak. De volgende dia staat hier al, zie ik. Wat zeggen ze? We staan vaak alleen, maar we zijn nooit alleen, want God is met ons. Vier jongeren. Nu op het scherm twee belijdende leden. Jalal, links, is het afgelopen jaar gedoopt. Hij is de broer van Kleda. En Felix, rechts, is onze evangelist in opleiding. Ze vertellen samen iets over het belijden van de naam van Christus in Albanië. Ik laat hen dus even aan het woord. In het zuiden van Albanië, waar wij wonen, is sprake van een overwegend traditionele cultuur. Mensen geloven wel, maar het is een mix van islam en volksgeloof. Het getuigenis over Jezus is echt iets nieuws in hun ogen. En in feite is het taboe. Want het gaat in tegen wat men altijd geleerd heeft. Als je dan binnen je familieverband getuigt over het geloof,
dan zijn er drie soorten reacties binnen je familie. De eerste, openlijke tegenstand. En dat komt meestal voort uit onbekendheid en vooroordelen. Vooroordelen over Jezus. Vooroordelen over bijvoorbeeld berichtgeving over Jehova's getuigen, waar sprake is geweest van zelfmoorden. En dan denkt men, oh christenen, als je christen wordt, dan worden zelfmoorden goedgekeurd of zo. Dat soort vooroordelen. En door die vooroordelen proberen mensen je ervan te weerhouden om naar de kerk te gaan. Dat is iets gevaarlijks. En dat kan soms echt met fors verbaal geweld gepaard gaan. Niet doen. Niet gaan. Tweede reactie uit je familie. Positief. Sommigen zien het als iets als heel positiefs. Het christelijk geloof. Het is iets van een betere, van een hogere cultuur. Het is iets westers. Echter, dat positieve draait bijna altijd om, zeggen ze, zodra je over de opstanding begint. De opstanding uit de doden, de opstanding van de Heer Jezus, dat is zo absurd, dat is zo niet te geloven, dan haakt men nog alles af. En de derde reactie, onverschilligheid. Men heeft er gewoon geen interesse in. Het geloof doet er niet toe. Ze zeggen, dat zijn ongeveer de reacties uit je familie. Maar als je nou met je vrienden praat over het geloof, ligt het wel een beetje anders. Vrienden die een ander geloof aanhangen, gaan vaak het debat aan. Zeker moslims. En wat proberen ze dan? Je hoop op Christus neer te slaan. En omdat je nog maar beginnend gelovige bent, gaat er dan van binnen ook wat schudden. Dat is soms echt heel ongemakkelijk. Dan is er wel geen sprake van vervolging, maar wel van spanning. Andere vrienden, op school gebeurt dat nog alles, die gaan je echt pesten. Ze maken prikkelende opmerkingen zoals, ga jij naar die kerk waar die andere sukkels ook heen gaan? Ga jij om met die Hollander? Maar leraren op school, zeggen ze, die gaan er wel heel wijs mee om. Het zijn met name je klasgenoten en je vrienden. Andere vrienden, echte vrienden, die ondersteunen je juist. Dat heeft te maken met echte vriendschap. Dan is er een relatie, dan is er liefde. Ze zien je geloof als iets moois en daaruit ontstaan vaak hele mooie gesprekken. En dan zijn er tenslotte de vrienden die echt geïnteresseerd zijn. Ze zijn vermoeid. Vermoeid van de islam. Ze zijn vermoeid van het bijgeloof. Maar ze zijn ook vermoeid bijvoorbeeld van de moderne wetenschap. En ze willen juist graag met je praten over Jezus. Samenvattend kun je dus zeggen, zeggen ze, iedereen in Albanië weet dat er een God is, maar tegelijkertijd wil men het niet weten. De mensen blijven liever bij hun bijgeloof. Ze steken liever een kaarsje aan, dat mag best in een kerk, dan over Jezus horen. Maar wij hebben iets wat veel beter is. Wij hebben genade die gratis te krijgen is voor zondaren. En Felix die voegt daar nog aan toe. Het getuigenis over Jezus geeft dus veel verschillende reacties. Het is giftig voor jezelf als je steeds maar tegenstand en spot krijgt. Dus, we zijn God dankbaar dat het meestal rustig is. Dat we vrijheid van godsdienst en meningsuiting hebben. Het probleem wat we hebben, zegt hij, is dan, maar hoe moet je nou in deze omstandigheden evangeliseren? Dat kan eigenlijk alleen maar door relaties. Maar dan is het heel moeilijk om de oudere generatie te bereiken. Die hebben onder het communisme geleefd en de laatste 30 jaar hebben ze in vrijheid geleefd. Het probleem is dus niet alleen het communisme in Albanië, zegt hij. Want dat is al 30 jaar geleden. Maar ook die laatste 30 jaar heeft niet gezorgd dat die oudere generatie gaat geloven. Ze zeggen letterlijk, we kunnen niet geloven, dat hebben we nooit geleerd. En je ziet
dat ouderen eigenlijk alleen maar tot geloof komen, is zijn observatie. Door hun kinderen. Als kinderen geloven, kunnen ze het hun ouders vertellen. Maar zomaar gaan vanuit een vreemde, dat is echt heel moeilijk. Hij zegt nog, het is een grote zegen dat er mensen zijn gekomen hier in Albanië om het woord te brengen. En dat ze blijven komen om het woord te brengen. Ook al vertrekken er veel inwoners, dat is echt een probleem bij ons, en zie je eigenlijk geen vrucht, omdat er zoveel elke keer maar weer weggaan. Alleen al dat we er zijn en blijven is een zeer groot getuigenis. Alleen al door onze aanwezigheid belijden we de naam van Christus. Tot zover het verhaal van Jelal en Felix. Je ziet, ze hebben veel aanvechtingen van buiten die hun weerslag hebben, van binnen echt strijd. Maar ik zie ook dat ze in die aanvechtingen, juist door die aanvechtingen, het vertrouwen meer leren stellen op de enige steenrots. Zijn kracht wordt in zwakheid volbracht. De derde dia. Ja, dat is een heel ander verhaal. Astrid. Iemand van de oudere generatie. Astrid zien jullie hier staan met zijn vrouw Lindita. Hij komt ongeveer een half jaar bij ons naar de kerk nu. En als ik hem vraag, wat betekent het om de naam van Christus te belijden, kan hij daar eigenlijk geen goed antwoord op geven. Maar hij zei, ik wil wel graag iets over mijn weg naar God delen. Hij heeft me dat verteld en ik heb het opgeschreven en ik vertel het nu jullie. Astrid Mera komt uit een voorname Bektashi-familie. Zijn voorgeslacht heeft hoge geestelijke voortgebracht. Omdat hij is opgegroeid in de communistische tijd, heeft hij tot 1992 nooit iets over andere geloven geleerd. In 1992 kwam hij in contact met een onbekende Hollander. Ik denk niet iemand van ZGG, ik zou niet weten wie. In 1992, een onbekende Hollander die preekte en boeken uitdeelde. En in het begin botste dat nogal, zegt hij. Want die Hollander leerde dat je de wet moest houden. Maar die man, zegt hij, heeft me met liefde onderwezen over de wet van de mensen en over de wet van God. Hij werd nieuwsgierig en kreeg een Bijbel. Hij las en hoorde over God, over Jezus, over de mens. Maar, zegt hij, ik begreep echt niet alles. Hij ging nog steeds naar de Tetje, dat is het heiligdom van de Bektashi. Daar vertelde hij wat hij over Jezus gehoord had. Maar ze luisterden niet naar hem. Want voor hen waren de Koran en de geschriften van de Bektashi heilig. Astrid zegt, ik sprak met veel vuur over Jezus. Maar met weinig kennis. In 1996 ging hij naar Griekenland. En daar kwam hij in de orthodoxe kerk. Dat voelde als een bevrijding van het kwade. Maar volledig geaccepteerd werd hij niet, omdat hij moslim was. Terug in Albanië werd hij gevraagd om terug te keren naar de moskee. Hij kon daar een soort imam worden. De leiding van de moskee begon zijn kinderen financieel te ondersteunen. Maar toen scheidde zijn vrouw van hem. Hij vroeg zich af, waar is God? De hulp van de moskee was in zijn ogen niet oprecht. Want zijn familie ging kapot. Hij ging weg bij de moskee. En als hij daarna nog eens in de moskee kwam, voelde hij zich als een vreemde. Hij zegt letterlijk, ik voelde me als iemand die toekeek. Niet meer iemand die meedeed. Toen kwam hij in contact met de Jehovah's getuigen. We hebben in Zuid-Albanië echt alle soorten geloof, hebben we denk ik ook wel. Ze vertelden hem over Jezus. En dat herinnerde hem aan die Hollander van zoveel jaar geleden. Hij ging regelmatig naar hun diensten en onderweg kwam hij dan langs onze kerk. Maar hij zag geen verschil. De Jehovah's getuigen wilden hem dopen. Maar hij weigerde. Wist zelf niet waarom. Intussen kreeg hij contact
met de mormonen. Ook daar kon hij in de kerk wel een positie krijgen. Hij begon te studeren in het boek van Mormon. Maar het ging zijn ene oor in en zijn andere oor weer uit. Hij zag dat het niet aansloot op de Bijbel. En daarom geloofde hij er niet in. En toen, niet zo lang geleden, een paar maanden voordat hij bij ons in de kerk kwam, kreeg hij een hartaanval. Een hartoperatie volgde in Tirana. Niemand van zijn geloofsgenoten zocht hem op. Dat deed pijn. De operatie was risicovol. De artsen zeiden dat het voor 5% in hun handen lag en voor 95% in de handen van God. Hij overleefde de operatie. Terug in Teppelen zag hij in de vitrine van onze kerk teksten uit de psalmen en uit Jesaja. Dat trok hem. Hij kwam naar de kerk met het idee dat hij daar zou leren over die God die hem in het leven bewaard had. De preken sloten aan bij zijn hart. Er kwam rust in zijn ziel. Hij zag verbinding met wat er in 1992 gebeurd was, toen die Hollander hem het evangelie had gebracht. De mensen van de kerk bezochten hem en zijn vrouw thuis. Het zijn zijn woorden, hè? Wij bezochten hem dus. Hij uitte de wens direct bijna al om gedoopt te worden. Dat was nieuw voor hem. In andere kerken waren het de leiders die gezegd hadden, joh, moet jij niet gedoopt worden? Hier vroeg hij het zelf en hij kreeg als antwoord, wacht maar even. Ga eerst maar wat meer over de waarheid leren en ook de verschillen met al die andere kerken en stromingen waar je geweest bent. Ga eerst maar eens lessen volgen. En dat doet hij nu. Dat accepteerde hij. Een half jaar lang hebben we iedere week samen lessen. En dan, en daar sluit ik ook mee af, toen zei Astrid letterlijk tegen me, Henk, dit moet je nou de mensen in Nederland ook maar vertellen. Hij zegt, ik ben zowel persoonlijk als voor mijn gezin heel erg dankbaar. Want het gaat nu geestelijk en lichamelijk erg goed. Want ik heb veel familieproblemen gehad. Misschien wel omdat ik op de verkeerde weg was. Ik dank de zendingswerkers van Teppelen uit heel mijn hart. En ik wil dit zeggen. Ik ben maar een mens. Een gewoon mens die gelooft en begrijpt dat alles alleen uit Jezus Christus is. Zo wordt de naam van Christus beleden in Albanië. We gaan ervan zingen met elkaar. Met collecte zie ik staan. Psalm 98, vers 1 en 2. En toen ik dat gisteren nog even zat te lezen, dacht ik, dat sluit toch ook mooi aan, hè? Zingt een nieuw gezang de Heere, die grote God die wonderen deed. Nou, we hebben net van wonderen gehoord. Zijn rechterhand vol sterkte, Heere. Zijn heilig arm wrocht heil na leed. Dan kunnen we leed hebben, problemen, vervolgingen, een hartaanval. En God werkt heil na leed. Laten we het zingen met elkaar. 98, 1 en 2.